U bent hier aanwezig geweest bij een cursus van Senior Web, een manier om ouderen bekend te maken met internet. Is dat volgens u de manier om mensen meer internetvaardig en meer informatievaardig te maken? We leven natuurlijk in een digitaal tijdperk, waarbij het heel belangrijk is dat we zoveel mogelijk mensen van digibet naar digivaardig krijgen. En een grote groep Nederlanders, 3 miljoen, zijn nog niet digivaardig, zijn eigenlijk nog digibet. En een grote groep daarvan zijn ouderen. Dus met de Senior Web is een van de projecten die heel effectief ouderen enthousiast krijgt voor het internet. Door op een eenvoudige manier het nut en noodzaak van het internet uit te leggen. Dus niet heel moeilijk gaan uitleggen hoe een computer werkt. Nee, meteen hoe kan je naar een webwinkel, hoe kan je reizen boeken, hoe kan je e-mailen, hoe kan je dingen op het internet uitzoeken, internetbankieren. Alle dingen die het leven dagelijks zo makkelijk maken voor diegenen die veel met een computer werken, leren ze hier en ze zijn echt enthousiast. Nou wordt er bij jongeren heel veel aandacht besteed aan het mediawijs worden, het omgaan met gevaren op internet, met cyberpesten, met je privacy. Zou dat ook in andere groepen daar veel aandacht voor moeten zijn? Nou, ik heb begrepen dat Senior Web die mogelijkheid ook biedt. Die hebben eigen chatsites. Dat mensen ervaring opdoen met het op schrift jezelf uitdrukken. Het is natuurlijk anders uitdrukken als je uittypt achter een scherm dan dat je het tegen mensen zegt. Het is een andere manier van communiceren en er zitten ook gevaren in. En daar worden ze op gewezen in een beveiligde omgeving. En ze hebben een eigen soort Facebook waar ze dan mee zijn. En als ze daar eenmaal vertrouwd aan zijn, dan kunnen ze op Facebook of op Hives zelf contact leggen met andere mensen. En begrijpen ook wat de belemmeringen en de gevaren zijn daarvan.